is een hemzelfs repeterend verhaal. Min beginnen aan de wedstrijd. En ik nou weer. Want in de eerste set liep het net strak te steen van de spanning. En als dat het net is, dan wordt er gewoon een heel soort flaters maken. Vooral in de passing. Sliedrecht dendert oersnits hinnen en wint de eerste set met 24-14. De tweede set is een stuk beter en binnen beide ploegen onder wegen. Snits komt maar tretje zo voor, maar daarna pakt Sliedrecht maar slechts 10 punten op Riegen. 10 punten. Toch gaat het uiteindelijk liek op in die tweede set, die een stuk spannender is. En dat is ik wel onderscheiden op dit punt op 22-22. Het gaat maar heen en weer en elke keer als je denkt dat het een punt is, wordt de bal dan toch weer redden. Dat maakt het volleybal toch eens nog wel leuker dan volleybal bij de mooie. Er komt geen eind aan en toch is het punt verschrikkelijk belangrijk. Want waar komt voor het eerst op 23 punten? Het wordt Sliedrecht. En met 24-23 wint Sliedrecht dan ik de tweede set. En komen ze dus op een 2-0 vastsprong. Maar dan is niets eindelijk wekker. De tweede set winnen ze volle beter. En winnen ze met 24-15. Het kind dus vol. 2-1 in sets voor Sliedrecht. De nummer 1 van de competitie. En daar toch ik de favoriet in deze competitie. In deze finale. Snits mist nog altijd Hester Jasper en Kinta Steenbergen is er al langer erbij omdat ze zwanger is. Maar Janieke Popma koerde de wolwer voor de hele volslijne wedstrijd spelen. De vierde set had Sliedrecht heel tijd een Lietse vastsprong. Maar op Santje section komt Snits dan weer voor. Sliedrecht gaat van 20-20 dan in naar 24-20. 2 matchpoints worden de fotwerken, maar de tredde is te volle voor Snits. Sliedrecht wint met 3-1. Een domper denk van Monique Volkers, die voorlopig haar laatste wedstrijd spelen had, is niets. Wie dit waarschijnlijk die laatste wedstrijd in de Sneke Sporthal, want zoals volgend seizoen ging ik 3 maanden, in elk geval 3 maanden backpacken in Australië. Maar wat voor gevoel zit je nou dan? Nou ja, een beetje dubbel natuurlijk. Het is jammer dat je verliest. Het is je laatste thuiswedstrijd. Ja, dus je probeert heel erg van het publiek te genieten en dat heb ik ook echt gedaan. En ik heb heus het kippenvelmomentje een paar keer gehad. Maar ja, het is dan wel jammer dat je verliest. Maar ja, ik ben blij dat ik hier 7 jaar onder dit publiek heb mogen spelen.